Aukje van Doeveren is dan 2 of 3 keer in de week te vinden in zorgcentrum De Batting in Haas. Haar 81-jarige mem, vrouw van Houten, is dementerend. Maar haar broer doet van Doeveren haar best om mem zo goed mogelijk te verzorgen. Ik vind als je een van je ouders er zit, vind ik het eigenlijk. Ik vind het je plicht. Maar zo werkt het niet bij iedereen. Maar ik vind het eigenlijk wel je plicht. Maar mantelzorg moet net verplicht worden, vindt Van Doeveren. En dat is ook de insteek van Zwargoonbier de Noorderbreedte. Een instelling met 13 zorgcentra in uw provincie. Zo'n goed oorlier bestiekje ze de mantelzorg binnen haar organisatie te bevorderen. Een proces dat je nevens haar voorzichtig maar omgaan moet. Want mantelzorg moet je net uitdwingen. Wij moeten gewoon snappen en accepteren dat de werkelijkheid is wat er is. En dat betekent dat er familie is die in Rotterdam bent. En heel graag wat budgetten wil voor huid of mem. Maar gewoon domwij vanwege het feit dat men in Rotterdam zit op een andere manier inhoudt Jan mat hun rol als mantelzorger dan in die om de hoeken wennen. Bij Noorderbreedte gaan ze gesprekken om met de familie van cliënten om te jaren als die helpen wil bij de zorg. Vaak gaat het goed, maar er ben ik gevallen waarbij de familie net mij helpen kan of wil. Stel je voor dat jou het nou druk hier en jou zo net genoeg tijd hebt voor jou mem. Denk je dat de kwaliteit van haar zorg dan ik minder wijze zou? Ja, dat denk ik wel. Er is geen tijd voor een gesprekje, voor een spelletje. Daar binnen nou nog oplossings voor. Neem bij gelijksvrouw Broersma. Lange tijd die ze de mantelzorg voor haar man. Hij is intussen verstoorn. Nou helpt ze orenbewenners van De Batting. Heel vrijwillig. En dat moet nevens haar extra bluwen. Ben die werk je allebei. Er wen het hier in Bedum en er wen het je wel in. Maar die zit ik al aan die lauwt op kantoor. Dan kun je het dan net verplichten dat die ben dat toch? De budgetten, daar kunnen we gewoon wist van wezen. Die komen in tandem met de mate onder druk te stingen. En dan is het onus mooi hoor. En dat is wat ik bedoel maar van bij kinderen dat alleen nog maar dan mijn familie, mijn mantelzorgers, kunnen we dat goed op rit houden.